mercy towards me, your loving kindness towards me, your tender mercies I see day after day. Providing for me, great is your mercy towards me, great is your grace. Help me say, help me say, great is your mercy towards me. Yes, your loving kindness towards me, your tender mercies I see day after day. Forever faithful towards me, and you're always provided. Great is your grace. Day after day, I find
your loving kindness towards me, your tender mercies I see. Goedemiddag, beste familie, vrienden, kennissen van onze overleden zuster Evelina Christina Boston Cruden, geboren op 26 maart 1930, overleden op 14 augustus 2020. Nogmaals welkom.
En ook een welkom aan de kijkers die deze uitvaartdienst live meevolgen. Zalig zij die in de Heer gestorven zijn. Zij mogen Gods rust binnengaan, want hun goede daden vergezellen hen. Bij het begin van deze uitvaartdienst wens ik u allen toe de genade, de vrede en de troost van onze Heer Jezus Christus, die ons alle troost in onze droefheid. We openen deze uitvaartdienst met het lied No Judas Ribi Sweetie True, Dasari Waigowe. Je bruidegom kon tekken je, je ziel de na in zee. Lied nummer 11. Onze geliefde Evelina Christina Boston Cruden heeft ons alle geschokt. Haar dood heeft een einde gemaakt aan het leven van een mens die ons zo nabij en dierbaar was. En wij mensen, wij zijn gehecht aan onze familie en aan onze vrienden. En wanneer wij dan tegenover de dood komen te staan, voelen wij ons machteloos. Die dood vervult ons met droefheid. En in die droefheid hebben we elkaar nodig. We hebben elkaars aanwezigheid, elkaars steun, elkaars gebed nodig om te kunnen dragen wat ons in deze dagen zo bezighoudt. We zijn hier samen als gelovige mensen. En als gelovige mensen mogen wij een beroep doen op onze God en Vader. Op de kracht en de troost van Jezus' woord. Dat een woord is van hoop. Een woord van barmhartigheid. Een woord van leven. Wij zingen verder. No pasami lobby Jezus, jere tu me kree. Teso meni judecari, no forgitimi. Lied nummer 10. 3.
hou u de dagwoorden voor van 14 augustus. De dag waarop onze zuster teruggeroepen is naar haar Heer en Heiland. Vrijdag 14 augustus. Wie buiten u heb ik in de hemel, naast u wens ik geen ander op aarde. Wie buiten u heb ik in de hemel, naast u wens ik geen ander op aarde. En het leerwoord daarbij uit Johannes 6. Jezus zei tot de 12: Gij wilt toch ook niet weggaan? Simon Petrus antwoordde hem: Heere, tot wie zullen wij heen gaan? Gij hebt woorden van eeuwig leven. En wij hebben geloofd en erkend dat gij zijt de heilige God. Jezus zei tot de 12: Gij wilt toch ook niet weggaan? Simon Petrus antwoordde hem: Heere, tot wie zouden wij heen gaan? Gij hebt woorden van eeuwig leven. En wij hebben geloofd en erkend dat gij zijt de heilige God. En het lied daarbij: Ik verlaat mij Jezus niet. Ik heb aan hem mijn heil te danken. Kom, verhef u jubellied. Roemt zijn liefde reine klanken. Het hopend oog op hem gericht, maak de zwaarste rampen licht. En de dagwoorden van vandaag, donderdag 27 augustus. De Heere is onze God, die ons behoed heeft op heel de weg die wij gingen. De Heere is onze God, die ons behoed heeft op heel de weg die wij gingen. En het leerwoord: Zie, ik ben met u al de dagen tot aan de voleinding der wereld. Zie, ik ben met u al de dagen tot aan de voleinding der wereld. En het lied daarbij: God wil altijd met mij wezen. Op de zee en op het land, nimmer heb ik iets te vrezen. Hij doet steeds zijn woord gestand. Vraagt gij, wie is aan uw zij? Hier is God, mijn God, bij mij. Heel bemoedigende woorden. We komen straks terug op deze bemoedigende teksten. We zingen met elkaar: Opemi sago chibri tenoutu moromi osuma sabi ibri bunde di mi benshi. Lied nummer 4.
Onze geliefde Evelina Christina is voor u allen licht geweest op uw levensweg. Zij heeft u liefde gegeven. Zij heeft u kon zich veilig en prettig voelen in haar omgeving. Zij heeft u warmte gegeven. En ze heeft het niet gewoon gedaan, omdat de Heer haar vanaf de geboorte bij de doopsel, heeft de Heer haar vervuld met zijn liefde, met zijn vrede, met zijn genade. En de Heer zegt aan ons, wat hij ons geeft, moeten we niet voor onszelf houden, maar we moeten het delen. We moeten het vruchten laten brengen, voortbrengen. En zo heeft zij die liefde en die warmte gegeven aan ons allen hier en degenen die niet hier kunnen zijn. Zij heeft de taak volbracht. We zullen nu, om haar te gedenken, zullen we 4 kaarsjes aansteken. Als teken ook dat Christus in ons midden is, maar bovenal ook dat we er gedenken die momenten van liefde, die momenten van warmte, die momenten van het prettig en veilig geborgen gevoel dat onze Evelina Christina Boston Cruden ons gegeven heeft. Ik nodig de familie uit de kaarsen aan te steken. Mag blijven staan. U mag alle blijven staan. Er is 1 hier, ja. Uit ons licht. Evelina Christina Boston Cruden, jij bent uit ons licht verdwenen. Je reis is begonnen naar een ander licht. Al zien we je nog in de binnenspiegel van onszelf. Je licht, je weerloze liefde, je gulle lach, je overgave aan het leven. Jij, Evelina Christina, jij bent uit ons licht verdwenen. Ongekend voor ons die zien in wazige spiegels. Evelina Christina Boston Cruden, jij bent verdwenen uit ons licht. Onze wereld wordt er donkerder van. Maar in de meest donkere uren zal er een straal zijn van jouw licht. Amen. We zingen samen. Dresi miu omidatra. Yumidatra. Dankjewel. Dresi mi. Lied nummer 5.
Laat ons bidden. Goede God, laat het stil worden in ons. Zo stil dat wij onze eigen adem toch kunnen horen. Zo stil dat wij onze eigen hartslag kunnen voelen. Laat ons alles om ons heen, de mensen, de bijzondere indrukken even loslaten en ons concentreren op haar om wie het werkelijk gaat. Help ons om met ons hart te zijn bij Evelina Christina Boston Cruden. Wie ze was en wat ze voor ieder van ons betekende. Heer, u bent de bron van leven. U bent de bron van liefde. En in liefde is ze geboren. Laat liefde stromen in ons hart, zodat wij een kring van warmte en aandacht kunnen zijn om haar heen. U hebt haar en ons bestemd tot eeuwig geluk. Wij vragen u, bewaar het werk van uw liefde. Maak uw belofte waar dat liefde over de dood heen gaat en dat uw liefde verbondenheid schept tussen ons allemaal en met onze dierbaren in de hemel. Dit vragen wij u, die de bron bent van alle liefde, in de geest van Jezus Christus, onze Heer, onze broeder. Amen. We vervolgen met het lied Grijp toch de kansen door God u gegeven. Kort is uw zijn, Heer, de tijd snel daarheen. Lied nummer 9. Lees u voor Psalm 130. Ik kijk uit naar de Heer. Heer, ik zie geen uitweg. U roep ik te hulp. Luister naar mij. Luister aandachtig, smeek ik u. Heer, als u acht slaat op onze fouten, kan niemand zich meer staande houden. Maar u weet te vergeven. Daarom hebben we ontzag voor u. Ik heb alle hoop op de Heer gevestigd. Ik vertrouw op zijn bevrijdend woord.
Ik kijk uit naar de Heer met meer verlangen dan nachtwakers naar de morgen, naar het aanbreken van de dag. Israël, vertrouw op de Heer, want de Heer heeft ons lief. Hij bevrijdt ons altijd weer. Hij zal Israël bevrijden van alle fouten. Hij alleen. Tot zover Psalm 130. Abba Vader, u alleen, u behoor ik toe. U alleen doorgrond mijn hart. U behoort het toe. Lied nummer 1. De Heere is onze God en ons behoud, heeft op heel de weg die wij gingen. Zie, ik ben met u al de dagen tot aan de voleinding der wereld. Twee heel bemoedigende teksten die
Zowel voor onze zuster, maar ook voor ons allen hier die achterblijven. Heel een inspirerende boodschap. De Heere is onze God die ons behoed heeft heel de weg die wij gingen. En dat kunnen we terugbrengen op onze zuster, zuster Evelina. Dat de Heer haar behoed heeft, dat de Heer voor haar gezorgd heeft. Dat de Heer haar beschermd heeft, dat de Heer haar vervuld heeft met zoveel liefde, met wijsheid, met alle goede dingen. 90 jaren is hij met haar op weg geweest. 90 jaren en nog een paar maanden heeft ze kunnen genieten van die liefde van de Heer. 90 jaren heeft ze die liefde aan ons allen gegeven, aan u allen. De kinderen, kleinkinderen, schoonfamilie en ieder die haar gekend heeft, die een relatie, een band met haar had. Maar wij die achterblijven kunnen dat ook zeggen. We kunnen ook zeggen dat de Heer ook onze God is. Dat hij ons ook behoed heeft op heel de weg die wij gaan. Wij zijn er nog, wij zijn nog op weg. Wij zijn pelgrims, we zijn op weg en wanneer we weten dat wanneer we op weg zijn, dat we niet alleen die weg opgaan, die smalle weg, dan weten we dat we met beide benen op de grond kunnen staan. Dat wie een soort bigi storm komt, wie een soort bigi tokotoko omusupsa, maar dan weten we dat we kunnen rekenen, we kunnen vertrouwen op die Heer die gezegd heeft, ik ben je kind, ik laat je niet in de steek. En ik weet zeker dat onze zuster, onze Evelina, ook die hoop had, ook dat geloof heeft gehad om te zeggen, me waka pasi, mi saptak anomiwe waka pasi, masra dangami. En natuurlijk is die weg geen weg die een gladde weg is, dat het pas geasfalteerd is. Nee, die weg die wij opgaan, vooral als we zeggen dat we Jezus met ons meenemen, vooral als we zeggen dat we ons openstellen voor zijn genade, voor zijn liefde, dat alles wat sano komt op passie. Maar wanneer we stevig vasthouden, net zoals onze zuster stevig vastgehouden heeft aan die Heer, aan die God, die gezegd heeft, ik behoed je heel de weg die je opgaat. Wij blijven achter. Laten we dat ook meenemen. Laten we niet wankelen, laten we niet twijfelen om te zeggen, hoe ga ik verder zonder mama? Hoe ga ik verder zonder oma of schoonma of familie? Hoe ga ik verder zonder Evelina? Gadode, hij is er voor ons allen en hij heeft ons beloofd. Hij heeft ons ook gezegd, ik ben met je al de dagen van je leven tot aan de voleinding der wereld. En zo mag onze zuster, onze geliefde zuster, heeft zij ook geloofd dat de Heer met haar is meegetrokken. Totdat hij gezegd heeft op 14 augustus, Akaba, Asari, ik roep je terug naar huis. Ik neem je weer in mijn heerlijkheid om daar met mij te zijn en te waken over je kinderen, je kleinkinderen, achterkleinkinderen kan hij over je familie, over je vrienden. Wij blijven achter. En wij weten, net zoals het woord het gezegd heeft, dat hij met ons zal zijn. Laten we niet twijfelen. Laten we dat meenemen als die boodschap, als die bemoediging, als die inspiratie om te zeggen, ja, mama, je bent ons voorgegaan. Alle mooie dingen die je ons hebt achtergelaten, nemen we mee. Want we weten, je hebt het gedaan uit liefde voor ons. Je hebt het gedaan omdat de Heer je vervuld heeft met zoveel kracht. Omdat de Heer je genadig geweest is. We nemen het over en we vertrouwen erop. We rekenen erop. We weten het omdat we gelovige mensen zijn. Dat de Heer ook met ons zal meetrekken tot de voleinding der wereld. Hij zegt het, het woord zegt het. Dat hij ons allen zal beschermen, zal behoeden, zal zorgen voor ons.
heel de weg die wij nog te gaan hebben na vandaag. Dus no paniek, no broeia, sari magde, want 90 jaren liefde gedeeld met iemand, laat je niet zomaar. Maar als we weten dat er een grotere liefde is, Jezus Christus, dan verlaten we ons op hem en dan weten we dat alles goed zal komen. Hij heeft onze geliefde mama, hij heeft haar naam ook geschreven in zijn handpalmen. Maar ook ons alle naam schrijft hij in zijn handpalmen. Hij zal ons alle ook dragen. Hij zal u alles dragen. Hij zal u alle power. Hij zal ook zeggen, kop op, ga verder. Ga niet bij de pakken neerzitten. Ik ben er. Ik zal er voor je zijn. Omdat ik je beloofd heb dat ik met je meetrek tot de volleinding der wereld. Amen. Het staat niet in dat boekje, maar het komt in me op om te zingen. God van trouw, u verandert nooit. Eeuwige, u mijn vredevorst. Allerheer, ik vertrouw op u. Laten we deze rots, Jezus Christus, stevig vasthouden wanneer we wankelen, wanneer we twijfelen, wanneer er een beetje verdriet komt. Hij geeft alles wat wij nodig hebben, omdat hij ons door en door kent. Hij doorgrondt ons. We denken soms dat we mensen kennen. We kennen de mens van de buitenkant, maar de Heer kent ons door en door. Zo ook heeft hij onze zuster ook door en door gekend. En hij heeft invulling gegeven aan haar noden, aan haar zorgen, aan haar zuchten.
En ook aan die blije momenten. Daarom mogen we blij zijn dat zij 90 jaar geworden is met de genade van de Heer. Een sterke vrouw. Meer dan 80, boven de 80 sterk, omdat de Heer haar genadig geweest is. We gaan over tot de voorbeden. Na elke voorbeden antwoorden wij: Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Leggen we met vertrouwen onze gebeden voor aan God onze Vader, die met ons is in voor- en tegenspoed. We bidden voor onze zuster, die we nu moeten loslaten en voortaan uit ons midden moeten missen. Dat God haar bij de hand mag nemen en haar ten volle mag doen delen in zijn liefde. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Dat zij vergeving mag ontvangen voor de dingen waarin zij zwak was en tekortschoot tegenover God en tegenover haar medemensen. En dat God haar mag belonen voor de liefde, voor de hartelijkheid en de trouw die wij van haar mochten ondervinden. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Wij bidden voor allen die treuren om het verlies van onze geliefde zuster. Voor allen uit onze kring van familie en bekenden die gestorven zijn. Dat zij geborgen mogen zijn in Gods liefde en daar in de kring van Gods vrienden het geluk zonder einde mogen vinden. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Wij bidden ook voor het leven van onze geliefde Evelina. Voor al het goede en al het mooie. Voor de liefde en de hartelijkheid die wij door haar persoon van God mochten ontvangen. Dat God haar nu mag belonen voor al het goede. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. God, Heilige Geest, die de trooster wordt genoemd, troost ons allen, maar vooral haar kinderen, haar kleinkinderen, achterkleinkinderen, families, buren, vrienden, kortom, een ieder die een relatie gehad heeft met onze geliefde zuster, die haar het meest zullen missen. Help ons elkaar tot troost en steun te zijn. Laat ons leven vanuit de goede herinnering en met de hoop op een weerzien daar waar Gij alles één maakt in liefde. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Heer Jezus Christus, Zoon van God onze broeder, Gij weet wat wij op dit moment voelen. Gij hebt immers het verdriet gekend om de dood van uw vriend Lazarus. Gij weet uit eigen ervaring wat het is te moeten sterven. Maar Gij zijt het ook die ons door uw verrijzenis hoop hebt gegeven. Wij vragen u, neem onze geliefde zuster die in uw naam gedoopt is bij de hand en leid haar de vreugde van het eeuwig leven binnen. Sterk een ieder, wij die achterblijven door de gave waarin Gij, gestorven en verrezen Heer, ons voedsel zijt en onze kracht. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. En al deze gebeden leggen wij voor aan onze Vader, onze God en Vader. En we zingen het uit met het lied Onze Vader boven in de hemel. Mm.
Vader. En o Papa, geef ons dagelijks brood. Geef ons dagelijks brood, nu en morgen. Ik weet niet of er iemand is die iets zou willen zeggen. Is er iemand? Francis? Iemand? Nee? Oké. Laat ons bidden. God, onze Vader, uw liefde is met ons alle dagen van ons leven. Aan uw handen vertrouwen wij Evelina, Christina, Boston, Kruden toe. Wij danken u voor het vele goede dat u door deze mens in ons midden hebt bewerkt. En wij bidden u, vul in uw goedheid aan wat aan haar levensweg nog ontbreekt. Zie ook welwillend neer op ons allen die hier achterblijven. Versterk de eenheid die ons in deze viering heeft samengebracht. En laat ons troost vinden bij Jezus Christus, uw Zoon en onze Heer, die voor ons is de weg, de waarheid en het leven in de eeuwen der eeuwen. Amen. De Heer zij met u en met uw geest. De Heer zegene en hij beware ons. Hij tone ons zijn aanschijn en ontferme zich over ons. Hij schenke ons zijn vrede. Mogen ons zegenen de Almachtige God, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Gaat u allen heen in vrede. Wij danken God. Van mijn kant dank ik u allen ook voor uw participatie. U bent de familie komen sterken, poweren. Blijft u dat doen middels telefoontjes en allerlei andere manieren.
blijft u ze die kracht geven dat ze weten dat ze er niet alleen voor staan, maar dat u er bent samen met de Heer die ons alle die kracht geeft, ons alle leidt. Net zoals hij gezegd heeft, ik ga met jullie mee tot de voleinding der wereld. Laten we dat vasthouden, dan weten we dat we die weg niet alleen opgaan, maar dat we het samen met de Heer zullen doen. Terwijl we zullen zingen, Dia Pina Retrobimi, zal er een collecte gehouden worden. Ik werk voor de Heilige Familiekerk hier op Zorg en Hoop. Zullen we de collecte besteden voor het werk van de kerk. Dank je wel voor uw gave. Nummer 6. Diapina et Trobibi. Alle ook heel veel sterkte, troost, kracht in deze moeilijke dagen. De Heer is er voor ons. Laten we zijn hand vastgrijpen en weten dat wij samen met hem verder gaan. We zijn gekomen aan het eind van deze uitvaartdienst. Degenen die nog afscheid moeten nemen. Ik denk het niet, maar misschien zijn er mensen die nog afscheid moeten nemen. Hebben ze nu de gelegenheid? En dan mogen de heren, de mensen vervasten. Thank you.
Oh, dat is wel persoonlijk voor die mooie dienst. Wat is met je vriend? Oké.
het niet droog. Weet dat hem zelfs af het niet droog. Foya, da brelo foda la. Foya, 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 da brelo foda la. Fo, anosa, bledida. Bledida. Te adela, Jesus. Va a nos Yanda asa peniro, truna hei mal adego, truna hei mal adego, hei mal adego, truna hei mal adego, ma truna hei mal adego. Santa, Santa Engel, Santa Engel, God take him, Santa Engel, God take him, Santa Engel, God take him, Matrona, hey, Mahal Adego, Nanga, Nanga, Singi, Nanga, Singi, Adego, Nanga, Singi, Nanga, Singi, Adego. Trona hei mal ade, hei mal ade go. Trona hei mal ade go. Ma trona hei mal ade. Santa Santa Engel, Santa Engel, God take him. Santa Engel, God take him. Santa Engel, God take him. Matrona, hey, mal adego. Nanga, nanga, singi. Nanga, singi, adego. Nanga, singi. Nanga, singi, adego. Nanga, singi. Nanga, singi, adego. Matrona, hey, mal adego. Engel in je preek, maar als een moxie namen. Yanda, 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 kom in de engel in je preek, maar als een moxie namen. Nana, maar hemel, nana, hemel, serafie. Nana, hemel, serafie. Nanga himal serafe, asamok sinangade. Asa dewante, terimiti na himal. Asa dewante, asa dewante, terimiti na himal. Asa dewante, asa dewante, terimiti na himal. Oh, asa dewante. Tell me, Tina, hey, Mark. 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 Oh, I love you, honey.
Is ze aflegger geweest? Ja. Jammer. Wie daar? Zitting. Odi, odi, ala rokoma, odi, leyo. Odi, odi, ala rokoma, odi, leyo. Elbona soyuta, kote sa presida. Odi, odi, ala rokoma, odi, leyo.
Grivala. Thank you.
mooie man. C'est ça, au fond. La même comédie. Goedemiddag, beste familie. We zijn gekomen aan het laatste gedeelte van deze middag bij het graf. Deze plaats is getekend met het kruis. Een teken van hoop, leven en verrijzenis. God van levenden grijpt het kruis ook in ons hart. Hier staan wij om afscheid te nemen
en afstand te doen van een geliefd mens. Hier zaaien wij het lichaam van een mensenkind in de aarde en dekken het toe dat de warmte van Gods liefde ooit dit leven weg het uitroept als nieuw. Rusten mag dit leven in God de getrouwe, de barmhartige. Wachten mag het. Mogen deze plaats voor ons een tuin van gedenken blijven. Hier zullen wij komen om de stilte te zoeken, de namen te lezen, om niet te vergeten wie ons zijn voorgegaan, om onze eigen dagen te tellen en te leven in het licht van Gods gelaat. God van aarde en leven, van lucht en vuur, aan u willen wij het dode lichaam van onze Evelina Christina Boston Cruden toevertrouwen. Zegen dit stukje aarde en laat het een teken zijn van de verborgen groeikracht, van nieuw leven dat verborgen is in u. Wij vragen u dit omwille van Jezus Christus die uit de dood is opgestaan en die leeft bij u in eeuwigheid. Amen. Amen. Niemand leeft voor zichzelf, niemand sterft voor zichzelf. Wij leven en sterven voor God onze Heer. Aan hem behoren wij toe. Tot stof en as keert een mens terug naar de bron van leven, naar de schepper van al wat is. Vanaf vandaag is Evelina Christina Boston Cruden voorgoed verenigd met God. Haar dode lichaam laten we hier achter. We geven het prijs aan zon en regen, aan weer en wind. Maar onze geest houdt vast de goedheid, de warmte, de liefde die wij aan elkaar beleefden. In het vertrouwen dat Evelina Christina Boston Cruden opgenomen is in het nieuwe leven, waar geen pijn of verdriet meer is, bidden wij het gebed dat wij van de Heer geleerd hebben. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, als ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood, en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in vervloeking, maar verlos ons van het kwaad. Want van u is de koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Het lichaam is nu in de aarde en we dekken het toe. Met aarde, met bloemen, met onze herinneringen, met onze goede gedachten. En we wensen u allen toe aan onze Evelina Christina Boston Cruden. Wensen we toe, slaap zacht, rust in vrede. Mogen de eeuwige je in zijn huis ontvangen. Mogen het gelaat van de eeuwige je tot vreugde zijn. Samen met allen die jou zijn voorgegaan. En die reeds daar zijn waar het licht straalt. En de dag geen einde kent. Mogen je rust en vrede genieten. Wij, allen die hier achterblijven, zullen u gedenken met onze gebeden, met onze zangen. De Heer zij met u en met uw geest. De Heer zegene en hij beware ons. Hij tone ons zijn aanschijn en ontferme zich over ons. Hij schenke ons zijn vrede. Mogen ons zegenen de Almachtige God, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Gaat u allen heen in vrede. Wij danken God. Beste familie, we zijn gekomen aan het eind van deze dag. Voor u allen een heel zware dag. Maar ik heb gemerkt dat
onze zuster meegewerkt heeft, dat u alle weer een beetje prettig en goed in je vel zit. Zo zal het beetje bij beetje gaan. Maar wat we vast moeten houden, is het woord van de dag dat de Heer aan ons zegt, Hij laat ons niet in de steek. Hij is met onze zuster meegetrokken, maar Hij zal ook met ons, wij die achterblijven, vooral in deze coronatijd, zal Hij ook met ons verder gaan. Wij weten dat Hij er is en wij weten dat Hij ons niet in de steek zal laten. Geef Hem ruimte dat Hij kan werken in uw leven. Geef Hem ruimte dat Hij mag komen, maar de Heilige Geest mag komen om u alle te vervullen, om u te sterken en om u te troosten. Blessie, blessie, want bonetti en ik zal zeggen, tot bellen. Sterkte aan u allen. Amen. Mogen wij vast even vrienden geven over de familie nogmaals. Condoleren met het smarte verlies en heel veel sterkte wensen. Tot straks daar thuis. Ya da olur.
Nee, dat is niet zo. Nee, dat is ja, het kan. Ik heb 40% nu. 40%. Als je gaat, denk niet dat ik je vergeet. Als je gaat, weet dat ik begreep hoe je leed, zal je missen. Een leven lang. Als je gaat, doe je dan voorzichtig. Abra, non denki, non vergiti.
I been caught 19. You'll miss you. Per me libi, de libi lose you. Wakana la goni. Zelf zijn, zonder angst en zonder pijn. God waakt over jou, laat nu los. I live for you, I be. Zachary. Slowly, slowly, slowly. Slowly, slowly. Yeah, let me. Thank you.
Thank you.